Kijk, zodra het woord reflecteren viel, wist je eigenlijk al hoe dit af ging lopen. Het verlos hem. Kunt u mij horen? Hey Maarten. Nou, dit is vreselijk koud. Ik heb een hekel aan dit weer. Wat zegt het spreekwoord? Maarten roert zijn staart. Maar goed, we zijn net maart uit. Aprilletje zoet heeft vaak nog een witte hoed. Sowieso is dat de essentie van de Nederlandse weersituatie. Is het noorden of oostenwind, is het poepie koud. En is het westen of zuidenwind, dan is het verrassend warm. Ja. He, op het Mediterrane af. Want we hadden eigenlijk afgesproken om weer in een keer lekker in het park te gaan zitten. En voor de opnames van deze podcast, een nieuwe aflevering. Maar daar hebben we toch eventjes op het laatste moment de plannen gewijzigd. Ja, dus, met deze kou kun je beter toch binnen zitten. Ja, zo is het. In dit geval in het Audietje zitten. Ja. Hey, welkom voor iedereen die ingeschakeld is. Fijn dat je weer luistert naar de podcast van Maarten van Rossum. We gaan straks deel 2 bespreken van het neoliberalisme, waar we vorige week zijn gebleven. Maar we kunnen natuurlijk niet om de actualiteit heen. En nou ja, voor jou waren het gisteren normale tijden. Het ging tot 3 uur 's nachts door. Toen was je nog wakker. Maar ik weet niet of je ook het debat hebt gekeken met Rutte. Af en toe heb ik gekeken. Ik was er niet gelukkig mee, laat ik het zo zeggen. Met de uitkomst of het debat? De uitkomst was voorspelbaar. In de zin dat Rutte zou blijven zitten en dat er een nieuw kabinet komt onder leiding van Rutte. Wat op zichzelf voor de hand liggend is, aangezien de VVD de verkiezingen heeft gewonnen onder leiding van Rutte. En bovendien verreweg de grootste partij is. Het scheelt geloof ik 11 zetels met nummer 2, D66. Dus je zag dat van ver af, zag je dit aankomen. Maar misschien moeten we gewoon beginnen bij het begin van dit wonderlijke drama. Wat ook zijn tragicomische aspecten heeft natuurlijk. Maar eerst wou ik nog iets over mijn vaccinatie zeggen. Oh, dat is natuurlijk ook. Ja, dat is vorige week vrijdag. Hoe was dat? Ja, nou, dat was wel interessant. Het was in Driebergen. Dat is een vrij omvangrijke vaccinatielocatie. En je begrijpt wel waar dit heen gaat. Er was geen flikker te doen. Als ze daar op 15% van capaciteit draaiden, was het veel. Waar ze zelf ook over klaagden. Ook van, ja, we hebben hier alle personeel, we kunnen. Maar ja, er zijn geen mensen. En zij weten het aan de afwezigheid van vaccins. Maar daar lees je over in de krant weer dat er vaccins genoeg zijn. Dat er een hoop op de plank ligt. Maar dat het simpelweg het tempo van de vaccinatie enorm achterblijft. Zonder dat iemand eigenlijk precies weet hoe dat zit. Al is het daarna mijn idee wel deels een verklaring voor, namelijk dat het een onwaarschijnlijk ingewikkeld schema is. Hè, zowel naar de leeftijden gerekend als naar degene die de vaccinaties moeten plaatsen. Dat is al punt 1 natuurlijk. En ja, wat daarbij nog meer een rol speelt, is klaarblijkelijk die 2 weken dat AstraZeneca niet gebruikt is en dat het heel lastig klaarblijkelijk is om weer op te starten. Maar als het in dit tempo doorgaat, dan is het volstrekt de illusiepolitiek dat op 1 juli de hele Nederlandse bevolking een eerste prik zou hebben gehad. Dus ja, ik was vrij verrast dat ik had 2 weken moeten wachten. Ik was daar samen met mijn vrouw, die is 7 oud als ik. Ik had 2 weken moeten wachten en dan verschijn je daar eens een zaak te doen. En toen sprak ik dag daarna iemand in het park, ook een oudere man. Ja, je spreekt over deze kwesties natuurlijk alleen maar met bejaarden, omdat de rest sowieso niet aan de beurt is en voorlopig ook niet aan de beurt gaat komen. En die was nou in Utrecht gevaccineerd, in de Beatrixhal, of het Beatrixgebouw, of wat het mogen wezen. En die zei, ja, het meest opvallende aspect van deze locatie was toch dat er niet veel te doen was. Kortom. En hetzelfde verhaal heb ik volgens mij al over de RAI in Amsterdam verteld. Dat een vriend van mij, die aanzienlijk jonger is dan ik, opbelde om te vragen hoe Dijk zat. Nou ja, aanzienlijk jonger. Hij is, ik geloof, van 46 of zoiets dergelijks. En dat hij te horen kreeg, nou, we hebben toch niet veel te doen in de RAI, komt u morgen maar. Waarmee in feite dezelfde boodschap was gebracht. Ook daar was dus niet zo verschrikkelijk. Kortom, er staat een enorme hoeveelheid capaciteit, klaarblijkelijk, niets te doen. Die staat leeg. En dat betekent natuurlijk toch dat er ergens in deze logistieke keten, daar zitten enorme proppen in. En het schiet dus geen bal op. Sterker nog, dat de overheid zei, je moest vooral opbellen om, want dat was heel nuttig om nu in ieder geval te komen. Waardoor ik toch dacht, God Hugo, de jongen,
Ik begrijp ook dat je natuurlijk moeite hebt met de huidige kabinetssituatie, maar zou het toch niet passend zijn om met een excuusje te komen nu je zelf oproept om op te bellen? Want die weinige mensen die er waren, daarvan was ik er een en ik had opgebeld, anders was ik er ook niet geweest. Is dit ook iets wat, je hebt een gesprek gehad met iemand van de GGD. Ja. Dit scenario, had hij of zij dat al besproken? Of wist je dat al, dat dat zo zou zijn? Of is dit echt een eigen waarneming? Nou, dit is allemaal eigen waarneming natuurlijk. Of ik heb dat gehoord van andere bejaarden die met hetzelfde probleem geconfronteerd. Ja, probleem, er was gewoon weinig te doen. Terwijl de capaciteit evident een stuk groter was. Meneer van de GGD Utrecht, waarvan ik overigens wel beloofd heb dat ik zijn mededelingen niet wereldkundig zou maken. Daar had ik wel de indruk dat het te maken had met een gebrek aan vaccins in Utrecht, in de Utrechtse regio. Dat zei hij, dat kan ik verder totaal niet beoordelen. Maar in de krant lees ik dan dat er een hoop op de plank ligt. Ja, en dan weten wij natuurlijk niet hoe. In bredere zin kun je niet anders dan concluderen dat het logistiek niet klopt. Er zitten ook nog steeds fricties tussen de uitnodigingenbeleid. Je krijgt een schriftelijke uitnodiging enerzijds. En het ingewikkelde leeftijdenschema wat ze hanteren bij de vaccinatie anderzijds. Nu gaat ASML wel mee helpen op bepaalde plekken, het bedrijfsleven? Ja, er zijn nu allerlei deskundigen ingehuurd om aan te wijzen hoe het allemaal een stuk beter kan. En ik begreep dat het bij de telefonische, met dat callcenter waar je dus naartoe kunt bellen, waar ik overigens geen klagen over had, want ik kreeg elke keer vrijwel direct iemand aan de telefoon. Maar andere mensen die moesten heel lang wachten. Precies, kennelijk is daar ook een soort wonderlijke golfbeweging gaande, dat of ze krijgen helemaal niemand aan de telefoon, of zoveel dat ze het helemaal niet bij kunnen houden, zodat je uren moet wachten voordat je überhaupt aan de beurt bent. Kortom, mag ik het ons kort samenvatten, het is een zootje. Hoe was de vaccinatie zelf? Hoe ging dat? Nou, dat stelt niet zo verschrikkelijk veel voor. In die zin dat als ze dat, ook als het heel druk is langs die weg gaan doen, dat daar wel forse vertragingen zouden kunnen optreden. Omdat ik had opgegeven dat ik een bloedverdunner gebruik. En dan werd je eruit gepikt en dan moest je gaan wachten op een arts die op nogal trage wijze op een scherm ging uitzoeken wat de mogelijke effecten van die bloedverdunner zouden kunnen zijn. En daaruit kon worden besloten dat in een geval van 1 op de 27 miljoen, geloof ik, was niet uitgesloten dat deze minimale prik, want laat ik dat nog even voor prikangstigen zeggen, het stelt echt geen zaak voor. Hè. Het is eigenlijk net als met de griepprik, ik denk, is het al gebeurd? Ja, verdomd, het is al gebeurd, je hebt er niets van gemerkt. Er was een minimale kans op spierbloeding. Nou, ik begrijp dat zich die niet heeft voorgedaan. Het leek mij een heel onwaarschijnlijk scenario, zeker gezien het feit dat ik dat spul al jaren slik. En dat was nogal een forse vertrager. Maar dat maakte niks uit, omdat het toch geen zaak te doen was. Nee, maar als het druk zou zijn, dan zou je denken, dan zou dat een stuk sneller moeten. Hmm. Ja, maar en is het was een grote hal en dan kom je binnen en dan moet je... Ja, het is een sporthal waarvan ongeveer de helft als priklocatie wordt gebruikt en de andere helft dat zijn tennisbanen. Dus je kunt eventueel, als je het echt wacht, is een racket meenemen en nog een balletje slaan achter het gordijn. Hmm. En hoe snel is het gebeurd? Je bedoelt het prikken zelf? Ja. Nou, dat gaat poepsnel. Ja, net als de griepprik. Die is ook weer zo'n naaltje van niks, zou ik maar zeggen. En welke schouder pakken ze? Heel interessant. Hè? Ik zei die mevrouw die mij prikte, die vroeg hoe oud bent u? Ik zei 77. Oh, eigenaardig. Vandaag zijn de 74-jarigen aan de beurt. Dus dat was ook wel heel merkwaardig natuurlijk. Ja, waarom ik daar nog zat als 77 jaar, terwijl kennelijk de schemata al begonnen waren aan de 74 jaar. Daar keek ik ook van op. Mm. Maar dat onderstreepte nog eens wat een rommeltje het kennelijk is. Ja. Begon er ook nog iemand over dat hele vaccinatiegebeuren van een paar weken geleden met de jongen? En dat ja, doen... daar werd wel naar verwezen, maar op laten we zeggen, lichte toon, op komische toon. Ja. Het was niet zo dat ik daar als Satan zelf werd gezien, dat was wel duidelijk. Er zei ook niemand van harte welkom geheten. Oh, kijk. Dus het was niet zo dat je achteraan moest sluiten. Dat zeiden, u krijgt niks, meneer Van Rossum. Er viel niks achteraan te sluiten, want er was geen vooraan. Dus nee. Dan kun je ook niet achteraan sluiten. Hé, hey, wanneer krijgen we de tweede? 30 april.
Op dezelfde plek? Dezelfde locatie. Ik ben ook heel benieuwd of het dan verschrikkelijk druk is. Of dat er, zoals toen we al aankwamen, hij zei ik tegen mijn echtgenote. Zet het parkeren, je kon overal parkeren. Het staat hier bepaald niet vol in deze parkeerplaats. Want er was ook nog sportgebeuren dat iets verderop. Maar ja, kortom, het was heel erg rustig. Oké, en je hebt geen last gehad van spierpijn? Nee, ik heb helemaal nergens last. Mijn vrouw heeft wel enige last gehad, maar ik heb echt helemaal nergens last van gehad. Nou, gelukkig. Je bent dat dus... schijnt het algemene beeld te zijn bij min of meer gezonde bejaarden. Ja, nou. Ja, je bent nu wel deels... Pfizer is het, hè? Ik zeg het er maar even ja, bij. Niet Astra. Nee, precies. Oké, okay. Die trouwens ook de naam veranderd had, las ik. Omdat ze natuurlijk last hebben van al die negatieve publiciteit. Ja, ja. Daar zijn nog steeds wel her en der percentagegewijs zeer, zeer geringe gevallen van dat er iets fout gaat. Of dat met dat vaccin te maken heeft, dat moet dan nog wetenschappelijk helder uitgezocht worden. En je krijgt dus nu die tweede prik en waarschijnlijk eind dit jaar of volgend jaar weer een nieuwe natuurlijk. Om ook die mutanten. Het zou best kunnen zijn dat we in een soort griepprikachtig schema tenslotte terechtkomen. Waarbij je met enige regelmaat het immuunsysteem opnieuw moet stimuleren. Ja. Dat kan. Dan het politieke. Of wil je hier nog iets over zeggen? Nee, meer. We hebben er nu al heel erg veel over gezegd. Misschien kan ik het nogmaals heel kort samenvatten. Er was daar niet veel te doen. Je hebt natuurlijk wel, je moet Philip even een bericht sturen dat je eindelijk je vaccin hebt gehad. Die zal wel blij zijn, want die heeft er inmiddels al 3 of 4 gehad. Nee, Philip is al enig tijd klaar, ook met het tweede vaccin, ja. Hij heeft mij wel verklaard hoe het kwam dat hij er zo snel bij was. Zodra hij hoorde dat die mogelijkheid bestond voor zijn leeftijdsgroep, dit speelt zich af in Frankrijk, heeft hij gebeld, maar dat was verschrikkelijk druk en toen heeft hij internet gebruikt. En daar ging het heel vlot, zei hij. Oh. Maar dat was de volgende dag was het al kwam je er al helemaal niet meer doorheen en was het ontzettend lastig. Okay. Dus het was zijn enorme reactiesnelheid, waardoor hij toch ook altijd opvalt als presentator die hem die prikken. Want je denkt in eerste instantie in Frankrijk gaat alles beter, hoe is het mogelijk dat het bij ons een puinzooi is. Maar dat was eigenlijk niet het geval, het was meer zijn reactiesnelheid die hem... de 2 prikken had gebracht. Oké, hartstikke goed. Mooi. Dan zei je al over Rutte. Niet verrassend wat er nu gebeurt, dat hij blijft zitten. Maar wat vind je ervan gezien alles wat er gebeurd is? Ja, dat vergt een heel verhaal naar mijn idee. Laten we beginnen met het feit dat dit allemaal begon natuurlijk... omdat mevrouw Ollongren plotseling hoorde dat zij COVID had... en gejaagd en kennelijk een beetje paniekerig vertrok. Ik had daar op zichzelf alle begrip voor. Ja... Je denkt niet zo verschrikkelijk na op zo'n moment. Ze hoefde maar een heel klein eindje te lopen. En ze had in mensen pech dat er zo'n fotograaf stond met zo'n supergoeie moderne camera. Waarmee je dus ook op 27 kilometer afstand een lieve eerstbeestje nog heel fijn in beeld kunt krijgen. Ja, en zodoende lekte uit dat er over omzicht was gesproken. En daarvoor over ontstond, zoals we alle weten, een immense verontwaardiging die naar mijn idee eigenlijk nergens op slaat. Want... Pechtold zei het ook nog eens in een televisieprogramma, ik geloof gisteren of eergisteren. Natuurlijk wordt er in alle fases van de formatie over personen gesproken. En heel veel van die personen zijn ook Kamerlid. Dus het sprookje dat er niet over Kamerleden mag worden gesproken door, is gewoon een sprookje. Dat is echt pure flauwekul. Nogmaals, ik verwijs naar uitspraken van Pechtold. Die zei, ik heb er zelf bij gezeten, er wordt voortdurend over personen gesproken. Zo werkt dat natuurlijk. Maar ja, toen die verontwaardiging eenmaal ontstaan was, eiste natuurlijk iedereen, nou willen we ook dat die 2 verkensters, ik weet niet of dat je via dat daar een vrouwelijke vorm van is, dat die verantwoordelijkheid komen afleggen voor wat er gebeurd is. En natuurlijk werd direct gevraagd, ja, kennelijk is er over omzicht gesproken, wie heeft dat dan gedaan? En toen werd daar Rutte gevraagd, heeft u misschien over omzicht gesproken? En toen begon de reeks van kapitale blunders van onze minister-president. Want dat is wel een beetje een probleem natuurlijk. Dat hij ze in dit geval echt wel opgestapeld heeft. Namelijk door te zeggen, nou ja, daar was helemaal geen reden om verantwoording af te leggen. Want ja, die verkenners waren ermee opgehouden, dus die bestonden eigenlijk niet meer. En staatsrechtelijk was er ook niet zoiets als de verkenning. Dus waarom zou daar... Dat was al heel onverstandig natuurlijk. En vervolgens werd natuurlijk de vraag aan hem, heb jij er iets over gezegd? Nou ja, had er helemaal niets over gezegd. Totaal. Zijn we zei, nou ja, de woord was mum. Ja, dat
die twee dingen waren al vrij stom. Toen zei hij bovendien gisteren nog dat hij al om 7:30 ochtends geloof ik geïnformeerd was over het feit dat hij wel iets had gezegd. Door een scherpe vraag van Baudet. Ja, dat zal ongetwijfeld toeval zijn geweest. Hij was zelf ook een beetje verbaasd, want daarna moest hij een punt van orde maken en daar kwam hij niet uit en toen moest Klaver hem helpen. Ja, en Baudet is niet bekend als een vooraanstaand, bekwaam en parlementariër en een goede debater. Integendeel is in feite het geval. Zijn specialiteit is speeches die zo volkomen krankjorum zijn dat de pers er al gauw van onder de indruk is. Dus ja, toen was natuurlijk de bier los. En toen bleek natuurlijk dat, ja, toen moest de minister-president natuurlijk in de Kamer opdraven. Nou ja, de Kamer is toen, dat vond ik althans wel een beetje hysterisch tekeer gegaan. Het was toch wel de bloedhonden die het spoor van de hulpeloze vos hadden geroken. En wat er natuurlijk enorm snel insloop was dat de Kamer de kans zag om met Rutte af te rekenen. Met al die dingen die in de afgelopen 10 jaar zich hebben voorgedaan. Dat hij het niet meer wist en kon het zich niet zo scherp herinneren. En zou best kunnen, maar nou ja, de bekende Rutteaanse retoriek. En dat werd nu plotseling allemaal tegelijkertijd door de boze Kamer aangepakt. Maar ik vond dus dat de Kamer veel te boos werd. Want ja, iedereen wist hoe het af zou lopen. Nou, de kans dat zou zeggen, weg met Rutte, dat wat dan zit je met het probleem dat er in de VVD helemaal geen opvolger van Rutte aan tafel kan schrijven. Dat zouden allemaal enorme ingewikkelde en vertragende. De VVD zou natuurlijk niet gauw akkoord gaan met zo'n heel fijn ideetje dat Kaag de minister-president zou worden. Of laat staan we op kunnen, hier hebben we nog 14 zetels over of zo. Dus nee, dus je begreep wat er zou gaan gebeuren. En daarom was naar mijn idee die, ja, ik vond de stemming niet prettig in de Tweede Kamer. Dat had beter gekund. Had Rutte gecorrigeerd moeten worden, dat spreekt voor zich. Maar dat had misschien wel op een iets minder hysterische wijze kunnen worden gedaan dan daadwerkelijk gebeurd is. Ik weet niet of het je herinnert, maar een aantal podcasts geleden hebben wij nog over Rutte gesproken. En toen heb ik de profetische woorden gesproken dat ik 10 jaar eigenlijk wel genoeg vond. En dat hij mijns inziens verstandig aan zou hebben gedaan bij deze gelegenheid te stoppen. Hij stond er nog goed voor. Ja, nu niet meer, maar hij stond er nog goed voor. Maar ja, dan had hij dat natuurlijk 2 jaar geleden moeten aankondigen. En dan zou er een opvolger ingewerkt moeten worden enzovoort. Maar dat is allemaal niet gebeurd, want hij wilde nog 4 jaar door. Toen zei ik al, de rafelranden aan Rutte zijn al zichtbaar. En nu hebben we gezien dat die rafelranden nog ontzettend veel groter zijn geworden. En dat vond ik dan weer verkeerd van de Kamer. Je weet hoe het afloopt, je weet hoe het doorgaat. Ja, dan kun je natuurlijk de minister-president extreem beschadigen, maar daar heeft niemand erg veel aan in deze situatie. Dat lijkt mij duidelijk. Nou ja, nu gaan ze allemaal tijdens het paasweekend reflecteren. Dat was wel het woord van het moment. Ik zelf ga ook enorm reflecteren. Doe ik altijd met de paasdagen dat je heerlijk gaat reflecteren. Maar kijk, zodra het woord reflecteren viel, wist ik al hoe dit af ging lopen. En nou ja, het is over zichzelf. Heeft het nog één positief voordeel? Dat die, in principe kan de formatie razendsnel plaatsvinden. Want alleen het huidige zittende kabinet, wat een meerderheid, parlementaire meerderheid heeft, heeft hem gesteund. Of althans heeft niet de motie van wantrouwen aangenomen, maar heeft gestemd, afgezien van de VVD, voor de motie van bestraffing. Hoe heet het? De motie van afkeuring en motie, ja, van de wantrouwen. Ja, precies. Ja, wantrouwen, dan moet je vertrekken. Afkeuring is zoveel als van, je vinden een lul, maar je hoeft niet te vertrekken. Gele kaart, zeg maar. Ja, precies. Een gele kaart. Dan moet je er niet te veel van trekken, want dan krijg je de rode kaart. Ja, dus ik vond dus die aanpak niet zo verschrikkelijk veel verstandig. En ik vond ook dat de Kamerleden net te veel zichtbaar genoegen in schiepen om niet waar de toch al aangeschoten wilde zwijn ook nog eens een keer extra in de poten te schieten en zo. Ik vond het geen feestelijke vertoning, moet ik je eerlijk zeggen. Maar ja, het feit is dat hij in deze crisis heel merkwaardig fout op fout heeft gemaakt. Want als hij natuurlijk gezegd had, we hebben over omzicht gesproken, maar ja, dat was niet meer dan redelijk in deze situatie. Want als je het hele zinnetje leest, wat nu uit die teksten tevoorschijn komt, is het duidelijk dat het eigenlijk gaat over de kwestie Wopke Omtzigt en
de potentiële spanningen in de top van het CDA, vanwege de spanningen tussen die twee. En dat daar de aanstaande beoogde minister-president vragen over stelt of suggesties over doet, vind ik de normaalste zaak van de wereld. Zeker ook weer tegen de achtergrond van wat Pechtold zei. Er wordt altijd in alle fases van formaties wordt over personen gesproken. Dus laten we daar nou niet al te hypocriet en raar over doen. Dat is een beetje flauwekul. Ja, dus als je eigenlijk eerlijk was geweest vanaf het begin bij de NOS toen, ja, dan was er niks aan de hand. Zeggen, ja, schot, sorry, dat is waar. We hebben het erover gehad. Het is misschien niet zo gelukkig achteraf, maar ja. Het is zo en het is ook weer niet rampzalig. Nee. Maar wat wel een beetje doorklonk was natuurlijk de bestuurstijl van Rutte, ook na de toeslagenaffaire. Ja, zeker. Maar daar zou ik zeggen heeft de Kamer 10 jaar lang de tijd gehad om daar tegen op te treden en eventueel iets aan te doen. Dus ze zijn net even medeschuldig aan dat feit dat dat allemaal getolereerd is als ieder ander of als Rutte zelf. Ja, maar wat je natuurlijk krijgt is dat die partijen die een beetje bevriend zijn met de VVD, met Rutte, CDA, D66 en nu ook ChristenUnie, die steunen hem in alles. En dat hebben ze niet alleen nu gedaan, maar de afgelopen 10 jaar zeker, ook. Zo is het maar net. En dan, nou, daarom is de kabinetsformatie is nu klaar. We hoeven helemaal niet meer te gaan tobben over linkse partijen die er nog bij komen kunnen aanschrijven of zo. Want ja, die hebben de motie voor wantrouwen gesteund, dus die willen helemaal niet met Rutte in zee. Dus het bestaande kabinet blijft gewoon zitten. Daar zal wat personeel geschoven moeten worden, omdat natuurlijk, het CDA is 4 zetels kleiner geworden. Wopke wil toch minister van Financiën worden. Daar durft Rutte nu natuurlijk geen nee meer op te zeggen, dus dat zal wel doorgaan. Dan zal D66 ook wel een flinke vis binnen willen halen, neem ik aan. Want die is ondertussen natuurlijk -4 + 5, die is 9 zetels groter dan het CDA. Dus daar zal wel iets moeten gebeuren, ja. Wat valt de Kamer te verwijten rondom deze omzichtgate die we nu achter de rug hebben? Nou, de Kamer valt natuurlijk in zekere zin van alles te verwijten, want dat moeten we ook nog zeggen. Het is wel zaak nu dat dat hele verkennersgedoe, of liever gezegd, ik moet het anders stellen, dat hele idee dat de Kamer dus over de formatie gaat, daar heeft de Kamer wel een potje van gemaakt. Want daar is dus geen afgesproken procedure, daar zijn er geen duidelijke routines, daar zijn duidelijk geen regels op papier gezet. Vandaar dat Rutte kon zeggen, ja, de verkenners die zijn ermee opgehouden, die bestaan niet meer, die hebben we lang gezocht, maar kon er een verkenner mee vinden. Dus dat zal geformaliseerd moeten worden. Omdat elk verstandig mens natuurlijk toch even dacht, nou, dan hebben we het van het staatshoofd afgepakt, maar het is werkelijk geen haar beter geworden. Want nu blijkt natuurlijk dat het ministerie van Algemene Zaken daar een geweldige vinger in de pap heeft als het gaat om die formatieprocedures. Dus ja, ik vind dat goed gereguleerd moet worden. Ik zie ook, nu gaan ze dan op voorstel van Kagel ook een geheel onafhankelijke verkenner benoemen. Nou, fijn, ik wens hem veel plezier. Want ja, wat heb je nou aan een geheel onafhankelijke verkenner? Uiteindelijk moet er een kabinet komen, niet waar, waarmee met een zo gesmade minister-president mee door kan in de komende jaren. En dan heb je natuurlijk al die mensen zeggen, nou ja, het kabinet komt misschien terug, maar dat valt over 2 jaar. Ik vind dat ook allemaal nog een beetje onverantwoordelijke kletskoek, eerlijk gezegd. Ja, je kunt je geen... Een kabinet moet er in principe voor 4 jaar zitten. We moeten gewoon bestuurd worden. Hmm. Als je niet had gewild dat Rutte ons ging besturen, dan hadden ze allemaal een weg moeten stemmen. Ja. Het is heel duidelijk dat D66 en CDA dat niet wilden doen. Hmm. Ze moesten natuurlijk wel een heleboel lawaai maken hoe erg het was. En dat ze waarschijnlijk nog wekenlang in een kussen zouden huilen als ze thuis waren. En dat spreekt voor zich, want je kon moeilijk zeggen, nou ja, sorry jongens, pech, we gaan gewoon door. Ja. Ik hoorde Herman Wijfels deze week zeggen, die zei we moeten toe naar een andere bestuurstijl. Hij tussen neus en lippen door zei, dit is ook tijd voor vrouwelijk leiderschap. In dat plaatje past Kaag natuurlijk. Hij zei er wel ook gelijk bij, Rutte zou flexibel mee kunnen bewegen. Die zou die andere bestuurstijl ook aankunnen. Heeft Kaag voldoende wisselgeld om te zeggen, nou, dit is nu gebeurd, laat mij maar de premier worden. Je mag meedoen in het kabinet, maar dan word je minister. Ja, zou de VVD wel goed gek zijn als ze daarmee akkoord zouden gaan. Tenminste, als ik de VVD was, zou ik zeggen, hartstikke leuk, maar winnen jullie eerst maar eens, worden we eerst maar eens de grootste partij. Kunnen we altijd eens paar verder praten. Hè? Dan spreekt het vanzelf dat je het wordt, per slot van rekening. En bestuurstijl, ja, dat zijn toch ook allemaal wel een beetje naïeve kabouterpraatjes.
dat bestuurstijl. Ik bedoel, elk bestuur probeert natuurlijk lulligheden onder de waterspiegel te houden en in kasten op te bergen waar het sleuteltje zoek van is geraakt en zo. Dat, je moet wel rekening houden met de werkelijkheid van een complex beleid en de gevoeligheid van personen en verantwoordelijkheden. We moeten nou niet denken dat ook dat idee dat alles openbaar zou moeten zijn. Als je ooit in een commissie hebt gezeten, dan weet je dat het niet verstandig is om te onderhandelen in het volle licht van de schijnwerpers. Want dan weet je zeker dat je allerlei stand-up comedians krijgt die zeggen, oh, wij willen niks, wij gaan de boel niet verhalen, wij staan voor onze principes. Ja, dan weet je zeker dat er helemaal geen zaak gebeurt natuurlijk. Hè? Ja, je moet zeker in een land als Nederland moeten geschikt en geplooid worden. En er moet een consensus worden bereikt. En af en toe moet er iets in een kast waarvan het sleuteltje zoek raakt. Heel vervelend, maar dat is de werkelijkheid. Hè? Ja, maar D66... Ik weet niet of mensen wel eens in hun eigen familie onderhandelen. Hè? Dan vraag je toch ook niet of er een journalist van de lokale pers bij komt. Tuurlijk niet. Dat is naïef, zo naïef. Ja, dit bedoel je dus op het gebied van die transparantie, die is nu waar zoveel om gevraagd wordt. Ja, dat is gewoon onrealistisch. Dat is hartstikke mooi, met totale transparantie op elk denkbaar moment en over elke denkbare situatie. Dat is gewoon een luchtspiegeling. Een fata morgana is dat. Ja, dus dat nu alles. Dat is typisch in een idee van mensen die nooit ergens de baas hebben gespeeld of ooit ergens over vergaderd hebben. Ja, dus dat alles nu op straat ligt, hè? Ook al die documenten die met de hand geschreven zijn, die bijna niet te lezen zijn. Een raar handschrift, eerlijk gezegd. Jongen, het lijkt wel een beetje studentenhandschriften. Ja, jij kunt het weten. Ja, zeg dat wel. Ik heb een hele grote ervaring met handschriften van krankzinnigen. Heel normale mensen blijken ook het handschrift van een krankzinnige te hebben. Zonder enige regelmaat chaos op het papier. Ja, dat komt ook een beetje, we kunnen even doorzuigen. Dat komt ook een beetje volgens mij omdat het schrijfonderwijs op de lagere school natuurlijk geheel beroofd is van de strenge principes waarmee ik nog heb leren schrijven. Maar jij moest dat nakijken toch, wat studenten opschreven? Ja, een ramp was een ramp. Dat wil zeggen, ik heb het wel eens eerder verteld volgens mij, dat was een enorm groot verschil tussen meisjes en jongens. Ik heb wel eens aangeboden als experiment dat ik uit 100 tentamens moeiteloos met misschien één enkele fout de meisjes van de jongens kan onderscheiden zonder dat ik wist wie de meisjes en de jongens zijn. Simpelweg aan het feit dat de meisjes in het algemeen keurig regelmatig handschrift vertonen, wat meestentijds goed leesbaar is, zo'n beetje van die fijne ronde letters. Ook met af en toe de bekende met groene inschrijvende meisje erbij. Dat is ook een heel merkwaardig. Waarom ze dat doen, dat weet niemand. Daar is ook nooit goed onderzoek nagedaan. En dan heb je natuurlijk de tentamens van de jongens. Daar zit wel een enkel normaal exemplaar bij. Maar heel veel zijn volkomen chaotisch. Alsof ze onder invloed waren van sterke stimulerende middelen. Toen ze dit tentamen op papier hebben gezet. Ik heb ook eens gezegd, je moet het ondersteboven houden om er een klein beetje achter te komen. Wat ze eigenlijk precies bedoeld hebben. Bovendien hebben ze vaak de neiging om gewoon alles op te schrijven wat ze weten. Wat meestal natuurlijk volkomen irrelevant is voor de gestelde vraag. Dat je ook denkt van ja joh, het is fijn dat je weet dat morgen de zon opkomt, maar er is helemaal geen enkele reden om dat hier op dit moment te vermelden eigenlijk. Maar ze zijn blij, dan weten we tenminste iets. Ja. Nee, dus dat is een hele merkwaardige zaak, dat het schrijfonderwijs, of althans klaarblijkelijk in het bijzonder als het om jongens gaat. Het niet is wat het vroeger was. Ik heb toch van hem omhoog en hem laag. En dan die... Was het ook fout als je het niet kon lezen? Als je het helemaal niet kon lezen, dan kreeg je ook geen stempeltje van de juf. Want dat was een hele leuke gewoonte. Als je dan mooi harmonies had geschreven. Het waren ook van die speciale schriftjes met van die dubbele regels. Waarbij dan de ronde vormen tussen die twee regeltjes moesten. En het stokje van de P en het stokje van de L omhoog en omlaag. Die konden dan daarbuiten worden gedaan. Dan had je dat nu allemaal heel mooi geschreven. Met je pen en een inkpotje. Dat was allemaal even ouderwets natuurlijk. Ook die ballpoints, dat moet onmiddellijk worden afgeschaft. Dat zijn verschrikkelijke dingen om mee te schrijven. Fineliners, allee, dat kan. Dan kreeg je een stempeltje van de juf. En dat waren meestal dierenstempeltjes. Een olifant, hele leuke stempeltjes. Giraffen, van alles en nog wat. Maar dat, en dan was je apen trots dat je dat kreeg. Ja.
Maar toen jij doseerde, toen, keurde je goed als je het niet goed kon lezen? Was dat dan een streep? Als je het helemaal niet kon lezen, ja, dan schrijf je erbij, dit kan ik niet lezen, jammer. Uitroepteken. Hè? Ja, zo. Er is niks aan te doen. Nee. Als het volkomen onhelder is, dan kan je het niet meer meenemen. Dat is dan anders een heel ander leuk vraagstuk bij tentamens. Moet je, als dat, stel voor dat er is een antwoord geschreven door de student. In dat antwoord zit deels wel iets goeds, daar kun je een voldoende voor geven. Maar er staat ook een heleboel werkelijk hemeltergende onzin bij. Die helemaal fout is. Moet je wat fout is meerekenen? Zeg, dit is dat je dit hebt opgeschreven, is zo godvergeten stom. Daar moeten we toch aftrek van punten voor maken. Of moet je zeggen, nou, ik zie die onzin maar door de vingers en ik hou alleen rekening met wat datgene wat er staat, wat ook goed is. Sowieso is nakijken een van de meest verschrikkelijke dingen die een mens in zijn leven kan overkomen. Dat kan ik je zeggen. Omdat je, ja, je probeert zo objectief mogelijk na te kijken. Maar wat je bijvoorbeeld vaak treft, het noodlot dat de eerste 10, ja, je zit vaak natuurlijk aan kunnen 200 tentamens zijn, dat de eerste 10 zo ongelooflijk slecht zijn dat je denkt van, zou het aan mij liggen? Heb ik dit helemaal niet uitgelegd? Heb ik helemaal vergeten te vermelden dat Napoleon de keizer van Frankrijk was? Raarste dingen hebben opgeschreven. Dat je echt denkt, het is echt zorgelijk. En dan, ja, en dan ben je toch de neiging. Je hebt toch de neiging, we kunnen niet allemaal een 2 geven. Dus je bent toch nog vrij redelijk geweest in de becijfering. En dan komt nummer 11. En nummer 11 is alles prima opgeschreven, helder. Alles staat er, alles wat je verteld hebt, heeft de betrokkenen keurig op papier gezet. En dan denk je, het zijn gewoon die eerste 10, het zijn randebielen. Dus dan moet je weer terug. En dan ga je, en dus de mate waarin je geconfronteerd wordt met bijvoorbeeld 10 slechte, even gevaarlijk is 10 hartstikke goede. He, want dan denk je, nou, goed gemaakt, was zeker iets te makkelijk of zo. He? En dan krijg je nog eens dat je denkt, oh, hoe is het mogelijk dat deze, waar heeft die jongen eindexamen gedaan? Hoe is die überhaupt ooit door het poortje geslipt? Dat mensen die zo stom zijn. Ja, want je krijgt dingen binnen, echt, hoe vaak ik niet heb gedacht, hoe is het mogelijk dat de betrokkenen een centraal schriftelijk eindexamen heeft gehaald? Ja, dat heb ik wel vaak gedacht, ja. En een paar daarvan zijn er dus in Den Haag beland en die schrijven dus de notities van de verkenners. Die verkenners, want dat was natuurlijk, het was allemaal getypt. Het waren ambtenaren. Ja, maar de onderliggende stukken. Ja, dat wel. En bij die ambtenaren waren het uitgetypt. Ja. Want ik begreep dat in de stukken van Ollongren om zich niet genoemd werd, maar dat in de getypte stukken Ollongren wel genoemd werd. Omzicht, bedoel je? Omzicht wel, ja. Genoemd werd, ja, zeker. Ja. Ja. Dat was natuurlijk een beetje een raar verhaal, maar goed. We zijn vorige week begonnen met deel 1 van het neoliberalisme. We zijn gebleven bij, we zijn gebleven bij het opmaken van de balans. Je hebt geschetst hoe het in de jaren 70 gigantisch mis is gegaan. En vervolgens zijn we aangekomen op het punt dat we zeggen, oké, wat is nou het goede aan het neoliberalisme? Wat zijn de slechte punten? En onder de streep, wat is de balans? Ja, dat is een heel lastig vraagstuk. Laten we meteen met de conclusie beginnen. Dat is wel handig. Dat als mensen die geen tijd hebben, die hoeven dan dit niet later meer op te zoeken. Ik denk dat de balans is dat de gevolgen negatief zijn geweest. Voor de beleid van de landen waar je überhaupt kunt spreken van min of meer coherent overheidsbeleid. Dat zijn er natuurlijk ook niet zo heel veel. Waar we daar dus mee starten. Ja, dan komt dus onder de streep is het negatief. Het zijn rode cijfers. Het neoliberalisme schrijft rode cijfers. Laten we eerst eens kijken naar toen het allemaal ingestort is. Dat was met de kredietcrisis. Dus die start eigenlijk in 2007 en die komt tot volle wasdom in 2008. En toen bleek het plotseling noodzakelijk in de Verenigde Staten, maar ook in West-Europa, voor de overheden om echt honderden miljarden in het financiële systeem te pompen. Ten einde te vermijden dat dat financiële systeem volledig zou imploderen. Dat is dus gebeurd.
daar kun je eventueel zeggen, ja, dat was noodzakelijk. Niet waarom dat alles anders vastgelopen was. Hadden we gezeten met een vastgelopen financieel systeem. Maar degenen die verantwoordelijk waren voor het wonderbaarlijke beleid, wat natuurlijk door financiële instellingen gevoerd is. We hebben het gehad over die wonderlijke beleggingsinstrumenten die ze bedacht hebben, waar ze schatrijk van zijn geworden. Die verantwoordelijken zijn nooit gestraft. Sterker nog, er waren nog wat Amerikaanse banken, ik weet niet hoe dat in Nederland of in West-Europa gegaan is, die echt tientallen miljarden steun hadden ontvangen en vervolgens nog dikke bonussen uitkeerden aan hun directeuren. Namelijk de schuldigen van dit immense financiële drama. Vaak begrepen ze zelf ook niet precies wat er aan de hand was, maar feitelijk is hen trof de directe verantwoordelijkheid. En ik vind dat dat een immens gebrek is, dat de verantwoordelijken niet gestraft zijn. En dat sowieso die banken natuurlijk niet veel harder zijn aangepakt, met name op het punt van dat ze wat meer op de balans hebben moeten staan vergeleken met de investeringen die ze doen. Dat is wel gebeurd, hè? Dat ze hun eigen, nou ja, en in Nederland geloof ik worden hogere eisen gesteld aan eigen vermogen. Maar de vraag is of dat eigenlijk wel genoeg is, of dat eigen vermogen niet veel omvangrijker zou moeten zijn. In Amerika is in dat tijd, in de nasleep van die crisis, een enorme omvangrijke wet aangenomen, feitelijk een kaderwet. Dat is een wet die nog ingevuld moet worden met allerlei kleinere artikelen en bepalingen. Dat is de zogenaamde Dodd-Frank-wet. Die geldt ook voor de bescherming van de kleine kredietnemers. En nou, die heeft een hele beschermingsstructuur. Maar je begrijpt al, met Dodd-Frank is het slecht afgelopen. Want de Republikeinen zagen niets in Dodd-Frank. Dus die hebben systematisch Dodd-Frank gesaboteerd. En in allerlei opzichten is de situatie in de Verenigde Staten nog even behoerd als die was. Een aantal van die rare beleggingsinstrumenten zijn nu wat minder frequent. Maar je hebt nu bijvoorbeeld high-speed trading. Hè, waarbij in feite nauwelijks een mens aan te pas komt. Dat wordt dan allemaal door computers gedaan. Waarbij relatief grote financiële risico's worden genomen. Hè. En waarbij je altijd weet, want dat is een van de grote problemen van de oplossing van de kredietcrisis. Dat als het hartstikke fout gaat, weten al die bankdirecteuren. Ja, dan wordt er klop op de voordeur gedaan en daar verschijnt de overheid die honderden miljarden in die systemen pompt. Van wie zijn die honderden miljarden? Daar hoef je niet zo heel lang over na te denken. Van al die arme belastingbetalers die uiteindelijk heeft de modale belastingbetaler niet waar de kredietcrisis betaald. Niet die boeven van Goldman Sachs en andere wonderlijke lieden. Die wonen nog in dezelfde kapitale huizen in Connecticut als waar ze ook in woonde voordat dit drama zich heeft afgespeeld. Dus de schuldigen zijn nooit gestraft. Integendeel, de schuldigen hebben vaak nog fijne bonussen gehad in de moeilijkste jaren. Nu hebben ze sowieso al bonussen aan de lopende band natuurlijk. Dus nee, in feite zijn de risico's die in het financiële systeem zitten, die zijn nog steeds niet goed afgedekt. En waarom niet? Omdat iedereen die het financiële systeem runt, die weet dat het hartstikke fout gaat. Niet waar, dat de overheid zal inspreken om het financiële systeem overeind te houden. Dat zijn die banken hè, die niet mogen omvallen. Mm. Dus er is geen kritiek op dat de overheid dat doet, want dat is vanuit het perspectief van de overheid logisch. Alleen dat die bankdirecteuren dat weten en dus ook daarnaar handelen. Ja, en daar zouden veel strakkere voorschriften moeten komen. Dus Dodd-Frank had in de Verenigde Staten veel effectiever moeten worden uitgevoerd op alle mogelijke niveaus. Maar nog steeds, word je in Amerika door het systeem, iedere toerist die er is, in een Amerikaans hotel staat altijd zo'n ATM, hè, zo'n automatic teller machine. En dus daar kun je geld trekken, nou dan trek je dan $150 uit. En dan tot je stomme verwondering blijkt dat $2.50 te kosten. Dus stel je voor dat je elke keer dat je hier naar de flappentapper gaat en je tapt, wat is tegenwoordig het bedrag, nou ik laat maar zeggen €250, sorry, euro-gulden. Ja, opa vertelt. En je moet elke keer €2.50 betalen om dat te doen. Daar zouden wij dan toch opstand van komen. Dat is in Amerika de normaalste zaak van de wereld. Dat is één grote, gruwelijke oplichtersbende, de financiële wereld. Met vreemde valuta is het toch? Als je in Amerika euro's wil hebben, dan betaal je een soort van toeslag. En als je hier in Europa dollars wil hebben, doe je dat ook. Maar als je hier euro's wil halen en in Amerika dollars, dan toch niet? Nou ja, ik moest daarvoor betalen voor die machines. Ik begreep er nooit een pest van.
Maar je moest wel betalen voor het feit dat je geld opneemt. Jouw cent zijn jouw cent. Ja, waarschijnlijk omdat jij een Europese rekening hebt. En dat is dan jouw Europese... Nou, ik betwijfel dat. Maar zelfs als dat zo is, dan vind ik het nog oplichterij van de ergst denkbare soort. Nee. Sowieso, de financiële sector heeft zichzelf opgepompt sinds de jaren 70. Ook omdat de technische mogelijkheden daartoe bestaan. En vormt in feite een enorme... Hoe moet ik dat zeggen? Hoe noem je dat nou? Een systeem wat zelf eigenlijk niets presteert, maar wat in feite een ander systeem misbruikt om geld aan te verdienen. Parasitair. De financiële sector is een enorme, gruwelijk parasitair gezwel wat binnen onze economie is gegroeid. En dat zou, naar mijn idee, straf aangepakt moeten worden. Ja. In hoeverre is het een uiting van het neoliberalisme? Nou, alleen het neoliberalisme vond dat de financiële sector vooral niet gereguleerd moest zijn. Daar hebben we het over gehad, dat in Amerika zie je hoe, nou ja, zeg maar vanaf de jaren 80 aan de lopende band, Trans-Carter is er eigenlijk al mee begonnen op het aantal terreinen, de regulering van de financiële situatie, van de financiële industrie is opgedoekt. Omdat Greenspan zei, dat is het mooiste van alles, dat het niet gereguleerd is. Heb ik niet verteld dat hij dan altijd zei, waardoor het risico door de hele samenleving evenwichtig verdeeld is. Nou, enorm evenwichtig, maar uiteindelijk zijn het doodgewone belastingbetalers die het slachtoffer zijn geworden van dit systeem. Er is ook wel wat kritiek geweest op dit specifieke onderdeel, hè? Blockchain bijvoorbeeld komt voort uit de transparantie. Ja, die blockchain, maar dat is ook een beetje een speculatief gedoe. Dat is... Bovendien zijn de energiekosten die zijn dermate hoog dat je werkelijk denkt, wat is dit voor een gekke systeem. Ja, je kunt een heel behoorlijk financieel betaalsysteem opzetten zonder blockchain. Ja, een beetje speculatief gedoe is dat. Ook die lui die in beeld komen om dat te zeggen hoe fijn dat is, daar denk ik ook wel van. Die doet zeker ook aan warmte yoga. Er wordt toch heel veel van verwacht van blockchain? Ja, ik verwacht daar niets van. Waarom niet? Nou, dan wordt er regelmatig door deskundigen tegen gewaarschuwd om. Het is een hele speculatieve zaak. De ene moment is zo'n ding, is zo'n munteenheid. Dat is de bitcoin, dat is de munteenheid, maar het gaat om het systeem wat erachter ligt. Ja, ik weet precies, maar dat is daarop is die bitcoin in feite gebaseerd. En dat is een heel duur en ingewikkeld systeem, waar je dan inderdaad de vingers niet achter kunt krijgen. Maar ik ben er helemaal niet voor een dergelijk systeem. Ten meer natuurlijk omdat je weer het gevaar loopt dat allerlei mensen die deze zaak kunnen controleren niet meer controleerbaar zijn. Ik weet dat Facebook ook werkte aan een wereldwijd betalingssysteem. Ja, de Libra, ja. En daar zijn natuurlijk de autoriteiten zich de kloten van geschrokken. Ja, en die gaan het nu zelf ook doen. Ja. Wie? De Europese Bank werkt ook aan een digitale munt. Nou, daar ben ik dan. Als de Europese Bank het doet, ben ik er niet tegen. Maar dan kunnen we de zaken controleren. Ja, de Fed ook in Amerika. Ja, als Facebook het doet, dan ben ik er 100% tegen. Want dat valt niet te controleren. Nee, maar de Facebook heeft... Ik ga ook niet met mijn Apple-telefoon betalen. Daar voel ik geen donder voor. Nederland heeft een prima betaalsysteem. En er is in Nederland geen enkele behoefte aan allerlei ontzettende lollige dingetjes. Zodat je met je telefoon kunt betalen. We hebben een prima kaartje waar je overal mee kunt betalen. Ja, er zit natuurlijk nog een verschil tussen, maar even over die centrale banken. Die zijn eigenlijk wakker geschud door Facebook. En die zeiden ook wat jij zei. Ja, we moeten niet, dan hebben dat zo'n commerciële partij zelf dat gaat uitgeven. Dus die werken er zelf aan nu. Nou, daar ben ik dus niet tegen. Nee. Want dan is het controleerbaar. Ja. Als het de centrale bank is, ja, dan is het controleerbaar. Maar volgens mij maken zij ook weer gebruik van die blockchain techniek. Waarbij dus wel iedereen kan terug, jij en ik kunnen via computers terugkijken. Wat de oorsprong is van waar geldstromen vandaan komen. Nou, ik heb daar onvoldoende verstand van om veel nuttigs over te zeggen. Maar in ieder geval ben ik er tegen dat particuliere instanties dit zouden uitvoeren of ontwerpen of kunnen controleren. Ja. En het hele probleem is toch dat we al helemaal eigenlijk heel weinig controlemogelijkheden hebben op het financiële systeem. Ik zwijg verder nog van aandelenbeurzen en zo, waar natuurlijk ook iedereen weet. Een random walk, ik bedoel, ook daar. De AEX is nu over de 700 gegaan. Met de AEX valt het nog maar mee. Maar Wall Street is altijd echt systematisch overgewaardeerd. Ja, de aandelenbeurs, daar moet je ook enorm voorzichtig mee zijn. Die centrale banken maken natuurlijk wel deel uit van het systeem waar we het net over hadden. Hè? Want zij houden dus die bankiers in feite ook
in leven en zorgt ervoor dat ze niet gestraft worden. Doordat ze ze redden in feite met al die geld. Ja, dat zouden ze beter niet kunnen doen. Alleen dan moet je afwegen wat de risico's precies zijn. Voor de maatschappij. En daar is het probleem dat we hebben. In Nederland hebben we maar een paar grote banken. Dus die moeten allemaal overeind blijven. Die zijn too big to fail, zoals dat zo treffend is geformuleerd. Dat is eigenlijk helemaal verkeerd. We zouden veel beter een aantal veel kleinere banken kunnen hebben, waardoor het risico veel beter gespreid is. Want als even die kleinere banken failliet gaat, als de ABN op omvallen staat, dan grijpt de overheid in. Dat begrijp je wel. Mm. Maar daar wordt dus nu aan gewerkt met die kleinere fintech-achtige organisaties. Nou, als de organisatie maar controleerbaar is. Mm. Wat ons met die kredietcrisis overkomen en was daarvan was de essentie dat het systeem oncontroleerbaar was gemaakt met opzet. Door die afschuwelijke filosofie dat alles gedereguleerd moest worden, wat een van de kernonderdelen was van het neoliberalisme. Mm. Dat namelijk regulatie, dat is verkeerd. Want dat de markt, die creëert vanzelf zulke ideale, evenwichtige situaties, dat je moet geen regelgeving hebben. Dat is allemaal onzin, want de markt creëert in de praktijk soms heel redelijke situaties. We hebben het gehad over de flatscreen tv's, dat is een prima markt, niks mis mee. Maar in heel veel situaties is er eigenlijk geen markt, of de markt wordt gemanipuleerd, of er zijn omvangrijke kartels. Nou, er zijn allerlei mogelijkheden om de markt te bedotten. Het idee dat markten altijd een ideaal uitkomst geven, dat is echt flauwekul, de eerste klas. Ik heb wel het idee dat er stappen gezet zijn om na die crisis dingen te verbeteren. Nou, die zijn naar mijn idee, zeker in de Verenigde Staten, nog steeds onvoldoende. En aangezien wij allen in de wereld nu eenmaal afhankelijk zijn voor een belangrijk gedeelte van het Amerikaanse financiële systeem, doordat de dollar in de wereld een centrale rol speelt als reservevaluta, het zou eigenlijk wel aardig zijn als dat ook wat minder zou worden. De euro doet het ook heel aardig, maar de dollar is toch nog steeds zeer dominant in de mondiale financiële wereld. Hmm. De Chinezen doen ook hun best om de renminbi, of hoe heet dat ding? Ja, ik geloof de renminbi, om die ook, laten we zeggen, tot een betrouwbare reservemunt te maken, waar ze misschien wel in slagen. En dat zie ik liever, dat je ook een keuze hebt. Nu is vaak is er geen keuze en wordt het allemaal in dollars gerekend. Hmm. Wat de Amerikanen natuurlijk min of meer onbeperkte mogelijkheden biedt. Ja, het zou kunnen veranderen door China, die machtiger worden en steeds minder. Ja, dat zou kunnen, ja. Ik weet niet of je daar blij mee moet zijn, maar het probleem is natuurlijk dat we, maar goed, dat is iets wat we nog gaan bespreken in de verre toekomst, geloof ik. Er zijn drie grote wereldspelers als het gaat om economie. En dat zijn de Verenigde Staten, dat is China en dat zijn de Europese Unie. En twee van die wereldspelers zijn nationale staten met hele specifieke nationale belangen. En een daarvan is een uiterst wonderlijke hybride constructie, namelijk de Europese Unie. En die in allerlei opzichten natuurlijk als voorbeeld voor de rest van de wereld veel aantrekkelijker is dan de twee andere. Amerika heeft sowieso een potje gemaakt van zijn voorbeeldfunctie. We zijn langzamerhand al vrij solide achtergekomen dat de Amerikaanse samenleving weinig gelukkig in elkaar steekt, om van China maar niet te spreken. Wat natuurlijk in allerlei opzichten een gruwelijke, repressieve politiestaat eerste klas is, die in feite natuurlijk de mogelijke ontevredenheid bezweert door enorm snelle economische groei te genereren. Die in feite heel sterk afhankelijk is van een doorgaande, significante groei. En als ze dat goed blijven managen, dan is het niet uitgesloten dat dat nog wel wat doorgroeit. Maar als voorbeeld is de Europese Unie veel aantrekkelijker. Heel veel regelgeving van de Europese Unie wordt door anderen ook overgenomen. Liever dan de regelgeving van China of de regel die überhaupt weinig regelgeving hebben volgens mij. Of de regelgeving van de Verenigde Staten. Vergeet niet dat de Verenigde Staten het metrieke systeem niet gebruiken. Die rekenen alles nog in mijlen en inches en zo. Dat is natuurlijk helemaal wel betrekkelijk achterlijk. Dus die drie zullen het uit moeten maken. En van die drie is weliswaar de Unie geen nationale staat. En we weten allemaal de klachten dat ze geen militaire macht hebben en dat er niet één Europees bewustzijn is, althans dat wordt gezegd, dat is er wel degelijk, met name de elite heeft dat natuurlijk wel. Is er ook altijd geweest natuurlijk, wel degelijk een coherente Europese cultuur. Loop
enig museum in enige Europese hoofdstad binnen. En dan ben je er vrij snel achter dat er wel degelijk al honderden jaren een Europese cultuur is. Er zijn wel verschillen tussen de verschillende landen. En je hebt ook katholieke protestant, maar er is wel degelijk zit er een historische gemeenschappelijke structuur in. Maar we kunnen die EU natuurlijk nog sterk verbeteren. Maar die drie zullen het spel in de wereld moeten spelen. Zeker omdat natuurlijk de laag van naties die daaronder zit, met name de zogenaamde BRIC-landen, Brazilië, Rusland, ja. India, en wat is die C, dat is China. Nou, China is natuurlijk ondertussen, heeft zich al uit dit gezelschap weggeëmancipeerd, om het maar even zo te zeggen. Ja, Brazilië, dat weten we allemaal, dat is de bekende georganiseerde Latijns-Amerikaanse chaos. Bovendien nu gerund door een misdadiger, of althans een potentiële, ik weet niet precies wat je ervan maken moet. Brazilië is ook zo'n land wat unieke mogelijkheden heeft, wat in allerlei opzichten zeg je van, dit zou toch moeten functioneren en het functioneert bar en boos slecht. Nou, Rusland is in feite ook een repressieve politiestaat waar eventuele oproerkraaiers op de drempel van een appartementje worden doodgeschoten. Het gaat structureel niet, economisch niet goed met Rusland. En bovendien is Rusland anders dan de meeste mensen denken. Het is wel een groot land, maar dat is voornamelijk land. Niet mensen, maar land. Er is geen land met zoveel dennenbomen als Rusland. Dat staat als een paal boven water. Dat zijn echt dennenbomen van de Wit-Russische grens tot Vladivostok. Ik weet niet of je wel zo'n beeld, zo'n reportage van de Trans-Siberië-express hebt gezien. Ja, zeker, ja. Dat Mooi. Moet wel een van de meest eentonige reizen zijn die op deze planeet kunnen worden ondernomen. Of je moet wel een ongekende liefhebber van pijnbomen zijn. Dan kan ik het iedereen warm aanbevelen. Niet dat ik het zelf gedaan heb natuurlijk. Nee, Rusland functioneert in feite bar slecht. Dat heeft een hele voor de hand liggende reden dat Rusland gerund wordt door een misdadiger, een criminele kleptocratie. Ja, zolang dat zo is, moet je ook niet verwachten dat mensen van buiten grote hoeveelheden geld in Rusland zullen steken. Het meest opmerkelijke is dat die mensen die in Rusland hele grote hoeveelheden geld hebben, namelijk de leden van de kleptocratie, wel het laatste idee wat ze hebben is dat geld in Rusland te beleggen. Dat wordt allemaal zo snel mogelijk buiten Rusland getransporteerd en gebruikt voor aankoop van onroerend goed in Londen of in Manhattan of weet ik op wat voor plek, misschien wel in Amsterdam of zo. Kijk, als de elite dus er absoluut niets voor voelt om in eigen land te investeren, dan weet je dat er een hoop mis is. En ik denk dat die elite een vrij redelijke kijk heeft op het tijdelijke karakter van dat regime. Wat? Poetin heeft er nou voor gezorgd dat hij geloof ik ook in 2000 tot 2030 kan kandideren, maar ik hoop voor hem dat hij het haalt. Ik hoop voor Rusland dat Rusland het niet haalt. Ook Rusland is een van die hopeloze landen. En elke keer denk je weer, als historicus, nu gaat het zo lukken. Het heeft een hoog opgeleide bevolking. Ze hebben een fantastische hulpbron. Het zit vol met chroom en olie. En ik weet al niet wat voor rommel daar in de grond. En het lukt nooit. Het is zoiets wonderlijks. Het lukt nooit. Je kunt denken aan die hervorming aan het begin van de 20e eeuw. En het is niet gelukt. Dan krijg je het bolsjewistische regime. Ja, wat in zekere zin wel het land geïndustrialiseerd heeft. Maar je zult maar een regering hebben die erin slaagt om 20 miljoen mensen van de eigen bevolking te vermoorden. Dat is ook een kunststukje. Eerste klas natuurlijk. Toen kregen we de hervormingen van Khrushchev. Dat ook veel mensen dachten, nu gaat het toch eindelijk niet waar. De gordijnen gaan open en je kunt weer een kritisch boek schrijven en misschien wordt het wel een normaal land. Ook dat niet. Khrushchev is afgezet. Er is een soort van neo-stalinistisch bewind gekomen met die Brezhnev. Dat was wel een consensusgerichte figuur, maar in feite veranderde niets. Nou, komt Gorbachev aan het bewind dat je denkt, eindelijk, nu... En die hervorming van Gorbachev leidde tot de implosie van de Sovjet-Unie. Dat is natuurlijk enorm, eigenlijk een hele tragische zaak. En vervolgens die jaren, afschuwelijke jaren 90, toen wij wel Rusland
volledig hebben laten stikken toen het echt in grote problemen was geraakt, waarbij het bruto product, dat is, ik wil niet zeggen gehalveerd, maar is 40% afgegaan. Miljoenen mensen hebben hun pensioenen verloren. En er zijn plekken geweest waar honger werd geleid. Het was dramatisch. Trouwens, vlak voor zijn vertrek heeft Gorbatsjov nog gevraagd, kunnen jullie niet zorgen voor een Westers Marshallplan voor Rusland? Nou, daar was het Westen al helemaal. Ze dachten, het is mooi. Hè? Het is in elkaar gestort, dat klote regime. En dan gaan wij maar gaan verder gewoon tot de orde van de dag. En dat is het naar mijn idee heel kortzichtig geweest. Want helemaal aan het eind van dat ongelukkige regime van Jeltsin. Want we hadden ook Westerse economen, hadden wel ook de Sovjet-Unie, Rusland, geadviseerd. Die shocktherapie. Je moest ineens, doink, moest je van planeconomie naar een markteconomie. He, niet stapsgewijze. Misschien moeten we bij een andere gelegenheid uitleggen waarom het in China wel gelukt is en in Rusland helemaal niet gelukt is. Dat is een hele reeks van factoren eigenlijk die de situaties wel verschillend maakten. Ja, en toen is er zonder Jeltsin, die ook toch wel heel vaak dronken was als het erop aankwam. Er zijn diverse interessante scènes trouwens, waar die orkestjes dirigeert terwijl die straalbezopen is. Oh ja? Ja, er is een scène waarbij die allerlei dames die daar zitten in de billen knijpt. Oh, omdat die straalbezopen is. Ja, er is allemaal beeld van, Dat is ook een fameus incident. Jeltsin vloog terug uit de Verenigde Staten waar hij met Bill Clinton had geconfereerd. Dan heb je dat lachkick moment. En hij zou een tussenlanding in Ierland maken. Dan zou hij ook een bezoek brengen aan de Ierse minister-president. En nou ja, ik geloof dat de Ierse minister-president stond te wachten op het vliegveld. Of Jeltsin er nog uit zou komen. En het gerucht ging dat hij zo straalbezopen was. Dat hij helemaal het vliegtuig niet uit kon komen. Dus de Ierse minister-president heeft daar jammerlijk staan wachten. En tenslotte is het vliegtuig weer opgestegen. Nou ja, dat leidt tenslotte tot het feit dat Poetin aan de macht komt. En Poetin komt precies het moment aan de macht dat de olieprijs echt als een raket omhoog ging. Namelijk de eerste 10 jaar van de nieuwe eeuw. Waardoor eigenlijk in die 10 jaar het bruto product van de Sovjet-Unie zuiver en alleen op basis van de olieprijs verdubbelde. En ja, Poetin door heel veel Russen werd gezien als een soort verlosser. Ik bedoel, die waren echt tot armoede en ellende vervallen. En Poetin heeft ervoor gezorgd dat daar weer een sprake was van een redelijk herstel. Hij is nog steeds relatief populair. Ja, iedereen weet wel wat het een ongelofelijke boef is, maar hele Russen zullen zeggen, ja, dat kunnen we zeggen. Maar het is niet meer beter dan wat ons in de jaren 90 is overkomen. Nu zijn we wel enorm ver afgedwaald. Nou, ja. India is natuurlijk een heel interessant geval. India? Ja, want dat hoort ook nog tot de BRICS. Oh ja, ja, ja. Ja, wacht even, in India wonen ook 1,3 miljard mensen. En India heeft stukken die ook zich economisch enorm voorspoedig ontwikkelen. Wel. India heeft een relatief heel hoog opgeleide bevolking. Ja. India exporteert ook op grote schaal artsen en zo naar landen waar de artsenopleiding veel te wensen overlaat. Was dat niet dat dollige verhaal over de Verenigde Staten? Als je diep op het platteland in the middle of nowhere een huisarts bezoekt, dan blijkt het of een man uit Iran te zijn, of het blijkt een Sikh te zijn. Hè? Want dat zijn, ja, die emigreren naar de Verenigde Staten, daar zijn relatief weinig mensen die bereid zijn om huisarts te worden. Hè? Want wil je miljonair worden, moet je in Amerika medisch specialist worden. Dan wil je ook, wat er ook gebeurt, wat je specialisme ook is, kan niet verdomme, je wordt altijd miljonair. Maar huisartsen, geloof ik, die zijn er relatief beroerd aan toe. Dat zijn dus soms Indiërs. Ja, dus India heeft enorme mogelijkheden, maar het is een heel wonderlijk chaotisch land. Dus met een volkomen krakkemikkige infrastructuur en zo. Heb je nooit die apen over die elektrische leidingen zien springen? En, ja, die elektrische leidingen, dat is net of het hele elektrische net van India is aangelegd door je gekke neefje. Dat is echt verschrikkelijk gewoon, hè. Dat was ook een hele bekende uitspraak die ik altijd citeer, omdat ik zo mooi vind. Zei, kijk, als je bereid bent te zeggen dat India een natie is, een samenhangende natie, India, nou dan is Europa echt een hele coherente, moderne natie.
Dat kun je wel zeggen, ja. Er zijn ook heel veel bedrijven die niet naar India toe willen. Inderdaad, om die infrastructuur. Want je kunt dus wel een fabriek daar neerzetten. De logen zijn wel laag. Ja, maar de kans dat ook de elektrische stroom ook regelmatig aangevoerd wordt, die is niet zo verschrikkelijk. Laat staan dat je producten weg kunnen daar. Ja, nou ja, ook dat kan een rol spelen. Dat is overigens van... India is natuurlijk toch een relatief groot land. Zo ongeveer de helft van de Verenigde Staten qua oppervlakte. En op sommige plekken gaat het fantastisch goed. De universiteiten draaien goed. Dat is het probleem. Er zitten heel veel start-ups. Hè, en ook de groei is niet te vergelijken met de enorme raketgroei van China. Maar de groei is zeker sinds 2000 van een heel behoorlijk niveau. En gezien natuurlijk de demografische voorraad, die is gigantisch. Want ze hebben natuurlijk, die zitten ook iets evenwichtiger in elkaar dan de Chinezen met die één-kind-politiek. China zit met een enorm vergrijzingsprobleem waar India niet mee zit. Dus India heeft nog een relatief heel jong aanbod op de arbeidsmarkt. Ja, een van de problemen was dat wij natuurlijk in Europa zo'n enorme last van die COVID hebben. Dat zijn al die totaal verouderde bevolkingen. Ik weet niet hoe het was, maar waren er in Nederland die 3,5 miljoen mensen over de 65? Dat je denkt van, hè, ik ben niet alleen als bejaarde, dat kun je toch wel zeggen. Eigenlijk moet je een bejaardenpartij oprichten. Hè. Ja, die zou het goed doen. Ja, dat is goud. Dan heb je echt goud in handen, een bejaardenpartij. Jou. Ja. Ja. India wordt wel genoemd na China zo meteen als de nieuwe economische supermacht. Zo, ja, zonder twijfel. Veel mensen. Ja, daar kan wel wat tijd overheen gaan. Ja, hoor. Precies. Maar goed, dat heeft misschien ook een tijd geduurd. Ja, hoewel China toch ongelooflijk snel gedaan heeft. Als je denkt dat, nou ja, Deng Xiaoping dan aan de macht komt in eind 78. Die eerste potentiële hervormingen gaan van start in 79. En in China is dat eigenlijk vrij intelligent uitgevoerd. Wat iets te maken heeft met een heel wonderlijk feit, wat de meeste mensen zich totaal niet realiseren, dat China, wat schijnbaar natuurlijk een sterk centraal georganiseerde eenpartijstaat is, eigenlijk een heel sterk gedecentraliseerd land was. Waardoor het mogelijk was om met name in de agrarische productiesector en later in special economic zones eigenlijk het lokaal heel afwijkend beleid te voeren. En die enorme stimulans voor die latere reuzengroei komt ook vaak van die plekken waar ze iets anders konden doen. En waar ze dan in Peking van zeiden, nou, laten we hun gang maar gaan. Bleek al snel bijvoorbeeld als je dus die collectieve boerderijen afschaft en je liet die boeren hun eigen boerderijtje runnen, dat gewoon de agrarische groei of de agrarische productie in no time met een kwart of 30% toenam. Waardoor het, China had, dat stond op de grens in sommige regio's van honger in de late jaren 70. Vooral natuurlijk door die oliebol van Mao Zedong natuurlijk. Als ook ooit een revolutionair niet waar schade heeft aangericht aan zijn eigen land, dan is het toch wel Mao Zedong. Dat is eigenlijk een verbijsterend verhaal. Je kunt natuurlijk zeggen, oké, je heeft die revolutie georganiseerd en strijd met de nationalisten gewonnen, maar daarna is natuurlijk die grote sprong voorwaarts en die culturele revolutie, dat zijn daden van een zo ingrijpend revolutionair onbenul, dat je niet begrijpt dat hij er zo lang mee door kon gaan. Mm-hmm. En dat zijn medewerkers niet zeiden van, Mao, ga jij nou maar zwemmen. Hij ging altijd zwemmen om te laten zien hoe vitaal die nog was. Er zijn trouwens ook vrij curieuze foto's van Deng Xiaoping. Die is ook nog een keer gaan zwemmen met zijn hele staf en een soort Chinese zwembroeken. Dat is een vrij... Ja, zoek het even op het internet. Is dat de moeite waard, ja? Ja. Ja, je zou toch in Nederland verbaasd zijn als Rutte om alles goed te maken ging zwemmen. Ja, dat zou wel opmerken. Ja, dat zou wel vrij opmerken. Ik moet wel lachen om Biden, die zag ik laatst een trap. Hij rent altijd het podium op. Hè, en hij rende nu ook een trapje op van een vliegtuig. Maar daar struikelde hij toch eventjes. En toen moest hij toch wat rustig aandoen. Ja, hij moet gewoon voorzichtig zijn. Zoals alle bejaarden weten dat ze voorzichtig moeten zijn. Maar hij wil ook een niet al te krakkemikkige indruk maken. Nee, dat klopt. Wat wij nu nog te doen hebben, maar ik weet niet hoe dat met de tijd is nu ondertussen. Het is jouw podcast, dus jij gaat erover. Oh, maar hoe laat is het nu? We moeten het ook niet te lang maken. We zitten nu op een uur en 3 minuten. Ja, dan gaan we dit toch nu beëindigen. Okay. Vooral omdat wij nu gaan reflecteren met de paasdagen. Oh ja, we gaan reflecteren. Gaan reflecteren. Ik ook alle luisteraars roep ik op om te reflecteren. Eet een paaseitje. Geniet ervan.
ja, u zat toch al thuis. Dus wat dat betreft zijn de paasdagen weer niet zo leuk als anders. Waarbij je vrij krijgt natuurlijk, want nu heeft iedereen... Nou. Ik had nog één vraag van iemand. Ik had twee opmerkingen. Eén opmerking, we hebben vorige week een grap gemaakt... over dat gebeuren in Limburg met die vreeën. Ja. En toen stuurde een ambtenaar op het provinciehuis. Ik zal de naam niet noemen. Die stuurde de naam en zegt van ik snap het wel, die grappen. Maar ik wil toch even opmerken dat er ook hele hardwerkende ambtenaren hier zitten. Die echt het beste voor hebben met de provincie. En die zuiver handelen. En ik baal dan toch wel van dit soort grappen. Dat wilde die persoon eventjes opmerken. Ja, dat begrijp ik heel goed. Maar toch moet ik zeggen dat klaarblijkelijk toch in de controle van de gemeente, van de provinciale diensten, toch wel heel erg veel fout is gegaan. En misschien kan ik voorstellen om iets minder CDA'ers en andere mensen die toch wel erg cliëntelistisch denken, het bestuur van de provincie in handen te geven. Want beste, brave, hardwerkende en ongetwijfeld intelligente ambtenaar, het is bepaald niet het eerste drama, nietwaar, in de Limburgse bestuursdienst. Want ik heb begrepen dat de gouverneur, zoals dat heet daar in Limburg... Theo is dat? Ja, dat die ook gaat sneuvelen nu. Ja, hij heeft wel gezegd, ik blijf zitten. Las ik voordat we dit gingen opnemen. Misschien kan die Rutte eens bellen. Ja. Misschien ook iemand om eens te reflecteren het weekend. Ja, er wordt heel wat gereflecteerd de komende dagen. Dit is ook nog wel een leuke vraag van Levi. Levi is niet links, dat kan ik je in ieder geval verklappen. Luister maar even wat hij zegt. Beste Maarten en Tom, ik ben een trouwe fan van jullie podcast en wil jullie daarvoor vriendelijk bedanken die elke week gratis voor me op te nemen. Er ging me alleen één ding op. Ik schaal mezelf aan de rechterkant van het politieke spectrum. Ben een jonge man, veel testosteron, dus voor de meneer Van Rossum ook doden gespuit. Nou had ik alleen één vraag. Ziet meneer Van Rossum de verbintenis met de huidige corona-aanpak en de Great Reset van Klaus Schwab? Dank jullie wel, heren. Ik weet niet precies wat de Great Reset van Klaus Schwab is. Ik zie in ieder geval hoe dan ook de corona-aanpak, de corona en de corona-aanpak niet als een soort wereldwijd complot. Wat de bedoeling heeft Bill Gates tot de geheime dictator van de planeet te maken. Ja. Dat geloof ik daar niet zo. Maar ik zal toch moeten gaan kijken naar de Great Reset. Ik vermoed dat dit ook wel weer een enigszins complotdenkerige achtergrond heeft. En daar moeten wij heel terughoudend mee zijn met het complotdenken. Ja, ik zit even te kijken wat hier de grote reset is. Een voorstel van het World Economic Forum om na de coronapandemie de wereldeconomie duurzaam opnieuw op te bouwen. Maar dat zal hij niet bedoelen. Denk ik deze man. Klaus Schwab had hij het over. Klaus. Ik ga het straks opzoeken, de Great Reset. Ook iets misschien om over te reflecteren in het weekend. Ja, ik heb het hier. Hoop wel dat het paasweekend, je hebt heel wat te reflecteren al met al. Ja, het heeft wel te maken met het World Economic Forum. Want als je het googelt, kom je dat in ieder geval tegen. Ja, dat is de directeur, de WEF-directeur, Klaus Schwab. En die heeft dat voorstel gepresenteerd in juni 2020... om dus na de coronapandemie in ieder geval dus duurzame middelen in ieder geval de economie weer op te bouwen. Oh, dat lijkt mij op zichzelf een redelijk startpunt. Maar wat ongetwijfeld bedoeld wordt, is dat dit World Economic Forum, dat een soort enorme macht heeft om in de wereld van alles en nog wat te bestieren en richting te geven. Daar geloof ik zelf helemaal niets van. Vroeger hadden we de Bilderberggroep. Die is nu helemaal in het vergeetboek geraakt. Maar de Bilderberggroep, daarvan was ook het vermoeden dat ze achter de schermen een gruwelijke, satanisch controlerende rol vervulden, wat helemaal niet het geval was. Dat is echt volstrekte fantasie. En ja, dat Economic Forum, daar komen alle rijke stinkers één keer per jaar bij elkaar en die feliciteren elkaar dan met het feit dat ze rijke stinkers zijn. Maar en die zullen misschien op sommige punten enige invloed kunnen uitoefenen, maar ik kan je verzekeren dat het niet een soort wereldregering is waar we eigenlijk niet van weten en die we niet kunnen controleren. Oké. Wat doen we volgende week qua onderwerp? We moeten nog toch steeds nog de kwestie van neoliberalisme afmaken, namelijk de beleidsmatige invloed van het neoliberalisme op het overheidsbeleid. Met als uitgangspunt natuurlijk dat de overheid zo klein mogelijk moet zijn en zo gering mogelijk beslag moet leggen op de samenleving, want die samenleving moet in feite via het marktprincipe gerund worden.
Of dat nu de bijstand is, of dat nu is de ouderenzorg, dat kan allemaal niet bommen. Alles moet eigenlijk via het marktprincipe gedaan worden. Omdat de markt dat magische principe is, waardoor alles, zonder dat je er eigenlijk speciaal je best voor doet, toch in de best mogelijke orde raakt. Was het maar waar. Was het maar. Daar wou ik wel iets over zeggen, want ik denk dat ook in Nederland het neoliberalisme aanzienlijke schade heeft toegebracht aan de verzorgingsstaat. En ik beschouw nu eenmaal de verzorgingsstaat als het mooiste wat de overheden na de Tweede Wereldoorlog hebben gecreëerd. Omdat die verzorgingsstaat natuurlijk ook in feite de mogelijkheid biedt om mensen een zekerheid te bieden. En dat is in het leven sowieso altijd heel nuttig als er enige zekerheid is. Je hebt al helemaal geen zekerheid of je oud wordt of dat je een gruwelijke ziekte krijgt of weet ik veel wat. Maar de overheid dient te zorgen voor een zo groot mogelijke mate van zekerheid. Helder. Ik ben heel benieuwd wat dit weekend aan de reflectie op gaat leveren. Ja, ik ben ook. Dit moet wel volgende week dinsdag moet er een heel ander zonnetje schijnen. Dat is ongelooflijk werkelijk. Kaag komt de deur uit in een vrolijke bloemetjesjurk. En, potverdrie, wat wordt me wat, zeg.